wat het is? Een veer. Van een? Een vogel. Ja, en welke? Een goes. Ja, goed zo. Een goezenveer is dit. Als zo'n goezenveer uit zo'n goes komt, krijg je dan direct met schreeuwen? Nee, jasje mag hem eerst even knippen. Ja. En het bijzondere is dat we nou dadelijk met die veer schreeuwen zullen. Pieter, Ja. is dit nou ook oorschreeuwen met een gewone pennen? Het schroot fijner. Volle fijner. Volle beter. Is dit die eerste keer? Schreeuwen met een goze veer? Tweede keer. En toch heeft het al jaren die in. Ja, En wanneer heb je dat? 2006. En hoe wordt het? Nou, op zich is het wel goed. Ja, soms is het, dan stapt het en dan is het heel dik gedrukt als het dan doet. Dus soms is het heel irritant. Maar ik zal even mijn pen schroot als ik op thuis of op school ben. Maar nou zit ik even te denken, hè, als het in 2006 voor het eerst die in haast. En we zijn nu 2015, dat is al een jaar niet alleen. Ja, dat weet ik. Hoe oud was dat toch? Het was, toen kook ik het nou een heel iets beetje. Toen leerde ik leerde eigenlijk een beetje mijn veer. Waarom leer je in de band dit? Nou, het gaat er zakelijk om ze kennis met de historie en een part om direct tot aan te vullen hoe het is om historisch mee te maken is te schreeuwen natuurlijk, want dat doen we al jaren. Maar nu is te schreeuwen met een pennen, met zo'n pennenmaker van een gozenveer. Ja, dat maakt het natuurlijk wel dat je daarmee een schreeuwervaring kreeg, werd ze dus honderden jaren in Nederland en in heel West-Europa met schreeuwen had. Denk ik een aardeman. De N? Nou, Jerk zelfs nog in een die zei, nou, ik vind het vol een noffelijke schreeuwen als mijn gewone pen. Ja, nou dat vind ik verheugend om te jaren. Het is natuurlijk ik zo, als het hier nog niks meer haasten en dan is vol een mesje en dan vind je een veer en dan krijg je wat inktmeidje, inktmeidje overal van meidje, dan krijg je dus al schreeuwen. Dus dat is wat dat betreft ideaal. Dus dat is niet eerst een gekke opmerking van hem. Maar dat was dus wel zo'n veer, ha. Ja, ik wil wel zo'n veer hebben, want ja, het schroot volle beter. Dus als wij hier aan een kerel was niet hebben, vind je wel in de buurt om vleentje, dan weten we waar de dier had. Ja. Wat een boel sleutels. Ja, dat is ook echt. Dat is heel veel sleutels. Ik heb een couriersdienst. In postbussen bezorgen. En pakketten bezorgen binnen Sneek. De heeft de auto aardig vol. Dat dacht ik. Die is vrij vol. Goedemorgen. Hoi. Goedemorgen. Goedemorgen. 2 bakjes voor ons? 2 bakjes. Komt Patrick hier alle dagen? Ja, alleen nog Menjes net. Want Menjes komt ook in post binnen. Hoi, hoi, hoi. Oké, nou, die schermen zal ik je daar nog even over terugbellen vanmiddag. Hingen ze echt continu aan de telefoon, Patrick? Ja, op dit moment is dat wel even zo, ja. Dit was voor in de beamer verhuren die ik er ook nog bij doe, zo nu en dan. Dus de bezorgd pakketten en de verhiersbeamers? Ja.
voor aan bedrijven en dat soort dingen. Dorist, wat moeilijk. Ja, klopt. Hoe komt dat? Vanaf bij mijn geboorte ben ik spastisch. En door een hersenbeschadiging is dat gekomen. En zuurstofgebrek. En daarom loop ik zo moeilijk. En is dat een nadeel bij die werk? Een nadeel? Ja, ik kan niet zo snel als een andere. Ik loop moeilijker. Het kost meer energie, maar vind ik het nou een nadeel? Nee, want ik vind het leuk werk. Dus ik heb er veel plezier in. Dus ja, nadeel? Nee. De kerst er goed mee omgaan? Ja, je moet proberen zo goed mogelijk met je handicap om te gaan. En daar heb ik voor mijn gevoel toch een aardige weg in gevonden. Hey, goedemorgen. Goedemorgen, kijk eens Post, jongen. de post. Dankjewel, alles goed? Ja, met jou ook alles goed? Dat Ja. is niet zoveel vandaag, Patrick. Nee, dat is niet heel veel, dat schiet niet op. Zo zorgen dat hij vanmiddag weer vol zit. Oké, Ja. hey, tot vanmiddag. Hey, succes. Hoi, hoi. Hoi. Hartelijk gefeliciteerd hè, met deze dag. Het is een bedankt. bijzondere dag. Bedankt. En dan vele jaren in gezondheid erbij. Hè. Wij hebben koffiekleren en we hebben er wat lekkers bij. Wist je je, Joert? Ja, inderdaad. Ik ben jarig vandaag. Nou, gefeliciteerd met je verjaardag. Bedankt. Bedankt. Nou, van harte hè. Bedankt. Veel jaar erbij.